Jetty Paletti, wat heb je toch met cafés? Oh, het is toch heerlijk als je in een cafeetje kan zitten. Een cafeetje was natuurlijk een dikke hit in Nederland. En ja, daar moeten we natuurlijk iets op verzinnen. Ja, en Hey Knul was gewoon voor mij een te gekke opvolger. Zeker. En ik geloof ook wel dat het ook wel een goede opvolger was. In 2009 komt er een dubbelalbum van Jetty Paletti presenteerd. Daar sta ik niet alleen op, maar met mede-collega's en ook buitenlandse artiesten. Dat het leuke is dat het een heel verschillend verzamelalbum wordt. Dat kun je nog verwachten. En natuurlijk komt de derde single er ook aan dan. En zo gaan we eigenlijk proberen we zo heel veel nog te maken voor de Nederlandstalige liefhebbers. Oh, Jet Westerhuis. Jazeker. Jet Westerhuis heeft afgelopen jaar een mooi album uitgebracht. En natuurlijk een paar leuke singles. Waaronder Gewoon maar lekker leven, Kom in mijn hart. En nou ja, goed, dat is weer de andere kant van Jetty Paletti. Hè. De strijd Jet Westerhuis en Jetty Paletti, ja, wie wint er dan? Nou, eigenlijk geen van beiden. Nee hoor, we blijven natuurlijk toch wel normaal. En ja, we vinden het allebei leuk om te doen. Dus het ene is leuk, het andere is ook leuk. Alleen scoort nou eenmaal met Jetty Paletti. Ja. Carnaval, ja. Het carnaval ga ik natuurlijk door het land heen. En laat ik iedereen zien hoe vrolijk Jetty Paletti op het podium is. En ja, dat wordt natuurlijk een knaller.